Ik ben wel echt opgegroeid met Annie M. G. Schmid en Harry Banning eigenlijk. Het is echt een deel van mijn jeugd. Het zit echt wel een beetje zo in mijn DNA of zo. Haar taal, haar tekst en haar humor. Het is ongelooflijk hoe eigenlijk het niet leest als een script uit 1977, maar dat je gewoon denkt, is dit niet gewoon nu? Dat is ook het talent van Annie M. G. Schmid om zo te schrijven dat het eigenlijk, ze was haar tijd vooruit, lijkt wel. Ik heb Annie natuurlijk best goed gekend en Harry ook, want ik heb met ze gewerkt. Ja, dat waren geweldige mensen, creatieve mensen. Dat is echt nationale trots, kan je wel zeggen. Ik kijk het meest uit naar de nummers Dansen op de Vulkaan, Dat ene moment en Over tijd. Ik vind dat zo'n goed nummer. Het raakt nog zo aan de dingen die anno 2025 spelen en die mij ook aan het hart gaan. Als ik Volkskrant hoor, hoor ik toch de 30 jaren. 30 jaren, de 30 jaren. Die was fantastisch. Dus ik kijk daar vol verwachting naar uit en ik hoop de rest van Nederland ook.